Goedemorgen, broeders en zusters in de Heer, op deze lectie divine van maandag, van de tweede week van Advent. Vandaag artikel 384. Wie zijn onze armen? Wij hoeven niet weg te gaan om de armen uit te nodigen, want wij zijn in gemeenschap van armen. Een gewonde van het leven. Waar het om gaat, is dat het huis van hem die roept vol is. Want de armen houdt hij altijd bij u. Deze belofte van Jezus is onfeilbaar. Het is altijd en overal vervuld. Het zijn nooit wij die de armen kiezen. Zij zijn degene die ons oproepen. De gemeenschap is al door armen aangesproken. Kinderen en jongeren in gevaar, zieken in ziekenhuizen, mensen en gezinnen in situaties van grote armoede, gevangenen enzovoort. Dus is niet wij die de armen kiezen, zijn zij die ons oproepen. En deze missies van mededogen, van medelijden, van barmhartigheid, dat de gemeenschap heeft ook in Brazilië en elders, is een oproep van de Heer zelf om zijn huis vol te maken. Niet alleen met de erehasten, maar met zijn kinderen die verstoten zijn in de maatschappij, die lagen in de kanten, in de zijden van de maatschappij. Ze zijn niet welkom. Maar de Heer roept ons, de missionarissen, om deze mensen te verwelkomen in zijn huis. Soms gaan ze niet naar de kerk, letterlijk naar de kerk, maar de kerk kan wel tot hen komen. De aanwezigheid van de priesters, van de zusters, van de missionarissen, van de leken, van de christenen. De kerk kan wel komen bij een gevangenis, bij een weeshuis, bij een asielcentrum. God kan zijn kinderen bezoeken. En zijn huis, zijn hart, de wil van God, gaat vol zijn van armen, als wij instrumenten in zijn handen worden. En deze mensen, gevangenen, mensen in armoede, kinderen, jongeren, gezinnen, zieken, zijn de armen die de Heer kiest. Niet wij, maar die de Heer heeft gekozen dat wij mag helpen. En dat wij iets kunnen doen vanuit onze wil, maar ook vanuit de genade van God in zijn oproep. Uit de profeet Jesaja, zo spreekt de Heer: woestijn en steppe zullen zich verheugen, jubelen en bloeien in dorre vlakte. Pronken zal zij met lelies van blijdschap jubelen en juichen. De glorie van de Libanon walt haar ten deel, de luister van Karmel en Sairon. Zij zullen de glorie van de Heer aanschouwen, de luister van God, van onze God. Maak slappe handen sterk, geef kracht aan de knikkende knieën. Spreek tot allen die de moed verloren hebben. Wat moed en vrees niet. Uw God komt om de wraak te voltrekken. God komt om te verdelgen en om u te redden. Dan gaan de ogen van de blinden weer open en zullen de oren van de doven geopend worden. De lamme zal springen als een hert en jubelen zal de tong van de stomme. Ja, in de steppe zullen beken ontspringen, rivieren in de woestijn.
De dorre vlakte wordt in wever. Het dorstig land in waterbron. En op de plaats waar de hakhalzen huisden, zullen biezen groeien in groenriet. Een hoge gebande weg zou daar lopen, die de heilige weg zou heten. Geen onreinen betreedt die weg, en de dwazen dwalen er niet. Er zou geen leeuw te bekennen zijn, en de wilde dieren komen er niet, maar de vrije korten zullen die weg begaan. En degenen die door de Heer verlost zijn, zij zullen weer terugkeren. Jubelend komen zij naar Sion, hun hoofden omgeven met eeuwige vreugde. Zij zullen vreugde verkrijgen en blijdschap. In pijn en gejammer nemen de vlucht. Woord van de Heer, wij danken God. Deze beeld van deze overvloed van genade in de natuur is een beeld van de overvloed van de genade die de Heer had doorgeven aan de wereld. De overvloed van de genade van de Heer had gebeuren op de dag van de geboorte van Jezus. Maar deze weg die de Heer ons roept om te bewandelen, is een weg van heiligheid en van verlichting. En vers 8 die zegt, een hoge gebande weg zou daar lopen, die de heilige weg zou heten. Geen onreinen betreedt die weg, en de dwazen dwalen er niet. Deze weg dat de Heer Jezus Christus voor ons had tonen, een weg van heiligheid, een weg van waarheid, van verlichting, van licht, kan alleen betreden, binnenkomen, de heiligen en de mensen die willen heilige worden. Het feest van Kerstmis is een feest van licht, van verlichting, van heiligheid, van nederigheid. Maar om die weg te begaan, moeten wij kiezen. Moeten wij kiezen om heilig te worden zoals Hij heilig is. Psalm 85. Aan horen zou ik wat God tot mij zegt. Voorzeker een woord van verzoening. Zijn heil is nabij voor hen die hem vrezen. Zijn glorie komt weer bij ons wonen. Als trouw en erbarmen elkaar tegenmoet gaan. Als vrede en recht elkander omhelzen. Dan zal de trouw uit de aarde ontspreiden. En ziet uit de hemel gerechtigheid neer. Dan zal de Heer ons zijn zegen schenken. En draagt ons land rijke vrucht. Dan zal voor hem uit gerechtigheid gaan. En voorspoed zijn schreden volgen. Uit het heilige evangelie. Volgens Lucas. Toen Jezus op zekere dag onderricht had, zaten er ook fariseeën en wetgeleerden bij, die gekomen waren uit alle plaatsen van Galilea en Judea en uit Jeruzalem. En de kracht des Heren deed hem genezingen verrichten. Op dat ogenblik kwamen er enige mannen aan, die op een bed in verlamde met zich meedroeg. Zij trachten hem binnen te brengen en voor Jezus neer te leggen. Maar omdat zij vanwege de menigte hem wegwonden, waarlangs zij hem konden binnenbrengen, gingen zij het dak op. En lieten hem met bed en al door een opening in het tegeldak midden tussen het volk zaken.
voor de voeten van Jezus. Toen Jezus hun geloof zag, zei hij: Vriend, uw zonden zijn u vergeven. Maar de schriftgeleerden en fariseeën vroegen zich af: Wat is dat voor iemand die zo godslasterrijk spreekt? Wie anders kan zonde vergeven dan God alleen? Jezus wist dat zij zo redeneerden en sprak tot hen: Wat redeneert hij toch bij uzelf? Wat is gemakkelijker, te zeggen: Uw zonden zijn u vergeven, of te zeggen: Sta op en loop? Wel nu, omdat hij zult heten, omdat zij zult weten dat de mensenzoon macht heeft op aarde zonde te vergeven. En nu sprak hij tot de lama: Ik zeg u, sta op, neem uw bed mee en ga naar huis. Onmiddellijk stond hij voor aller ogen op, nam het bed waarop hij gelegen had mee en ging naar huis terwijl hij God verheerlijkte. Iedereen stond er versteld van en zij verheerlijkten God. Vol ontzag zeiden zij: Wij zijn vandaag getuige geweest van ongehoorde dingen. Woord van de Heer, wij danken God. Het is een heel mooi passage uit het Evangelie volgens Lucas. Voor mij heel kostbaar. Deze hoofdstuk 5, die spreekt over deze vier vrienden die een lame draagt en die een daad van geloof verricht. De lama kan niet alleen tot de Heer Jezus Christus komen, maar hij heeft goed vrienden. Hij heeft goed vrienden. En de vrienden gaan in daad van geloof. Ze gaan niet stoppen, omdat ze niet kunnen doorgaan met de bed naar Jezus toe. Er is een menigte en ze kunnen niet doorgaan. Ze gaan wel creatief zijn. Ze gaan de dak opklimmen en hem door een opening van in de dak gaan zij de lama laten zakken tussen het volk en het volk gaat de lama neerliggen aan de voeten van de Heer. Het is mooi. Het is een gemeenschappelijk geloof. En voor ons is ook zo. Soms hebben wij geen kracht meer. Soms hebben wij geen hoop meer. Soms kunnen wij niet meer. Maar als wij vrienden, gelovig vrienden hebben, goed vrienden hebben, dan zijn wij niet alleen en ze gaan wel ons steunen, ons dragen in hun gebed, ons dragen in hun zorg. En wij gaan deze mirakel, deze wonder aanschouwen in ons leven en ook in de anderen. Als wij de vrienden die dragen zijn, gaan wij zien. En als wij de lama is die gedraagd wordt, gaan wij ook zien. Het is naastenliefde, het is geloof, het is een gemeenschappelijk geloof. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gezegend zijt gij boven alle vrouwen, en gezegend is de vrucht van uw lichaam, Jezus. Heilige Maria, Moeder Gods, bid voor ons, arme zondaars, nu in het uur van onze dood. Amen.